Matten de Moes had het koud. Melle de Mol neemt hem daarom mee naar zijn kleinwinkel voor een nieuwe jas. Waar bist du het koudst, man? Op mijn lief, Melle, en op mijn weg. Dat komt mooi uit. Pas deze jas eens aan. Ja? En Maarten loekt een mooie, warme jas aan. Hij zet de kraag omheen. Het moeske wordt er haast heel al in waai. Maar ze binnen dan het kleer verzeld. Melle besjucht het moeskeres en zei... Die jas die zit in mijn kreeg. Nou, waar bist nog meer koud, man? Ja, waar ben ik nog meer koud? Wacht je, ik weet het al. Mijn eeren verzels, mijn eeren. Die vriezen er haast al. Hast er ik wat voor, Melle? Wis en zeker had Melle daar wat voor. Hij sneupt even in een koer om en komt waarom mij een peer eerwarmers. Ze binnen reed van kleur. Melle zet ze op Matten zijn eren. Het liek het wel wat mal. Ik weet het niet, Melle. Mat ik die nu voor de dingen echt weer op, ha? Ja, wees, Marten. Wist je dat die de eren van de Holle Vriezen? Nee. Ik wil geen moes onder de eten worden zelfs. En zo ben ik wel lekker warm, je Melle. Melle, hast u ik wat van mijn koude pootjes? Ja, wees had Melle echt wat voor koude moezenpootjes. Even later had het moeske een peer mooie, warme wanten aan. Er zit zacht witte gwort in. Heerlijk warm. Melle had er wel nog toon een maat aan de klein. Hij praat Matten echt nog een peer boentlezers aan. Daar binnen de tjentjes net zo koud in de sneeuw. Vanzelfs maat er bij de jas ek een sjaal ha. Hier mooi kwastjes. Melle treurt het moeske naar de spiegel ta. Nou, hoe is die zelf, Marten? Nou, ik kliek je wel een ijsbeer. Maar al die dikke klien. Matten draait hem van de spiegel om. Er is haast niet meer van mij te zien. Maar wat is dat nou? Melle had wat vergeten. Zie stutje kan nog eens nog koud worden. Hoe maakt dat nou? Melle denkt heel diep na. Wacht, hij weet al wat. Heel voorzichtig docht Melle dan een sjaaltje om een stut. Even een knoopje. Sa. Nou kan er weer niet meer koud worden van het moeske. Nou bist er goed op klaar, Marten. De keel docht die nou niet meer. Of bist nog koud? Nee, nou niet meer. Ik zweet al een beetje. Bedankt, Melle, bedankt. Maar ik moet naar huis, hè? Ja, dat is wel goed, Marten. En als het nog koud bent, nou, dan komt ze maar weg. Goed. Maarten gaat het lederke op naar Bobbenta. Oh, wat krijgt er het warm. Het zwittert me in de nek. Boppe de Groes zucht er raar op. De wolken binnen voort. On een loft staat de warme zinnen te skinen. Op een snieën en op een ijspegels. En die taai al gauw. De ijspegels worden warm en vallen van het daksgoorten. Voor alle eerwarmers op een stokje. Het is net koud meer. Sheesh, ik stik haast in deze warme knieën. Wacht, ik zou even op een thermometer. Maarten telt de streepjes. Maar wat is dat nou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 graden, boppen 0. Dat komt van de zinnen. Maarten zwit hem deeën. Hij doet gauw de eerwarmers op. En de sjaal van de nekken en van een stut. Hé, dat viel al wat beter. De dikke jas ken ik wel uit. En de wanten ik wel. Even later had Maarten het net warm meer. Hij zucht naar de loft en de zinnen en denkt... Mooie boel, hè? Eerst weer het koud en nu is het warm. Of zucht er toch nog een wolkje? Nou, lokkig had er nou klien van warm en koud waar.
Morgen is er weer een nij avontuur van Matten de Moes. Nou maar lekker koes zijn. Ontmoen!